Wat een avontuur. De harkjende mol. Dikkie! Hé, dat is net eerlijk. Doe je, wat je nou? Dikkie, nou is het ook. Dat past me toch net. En jongens, wat zelt dan? Wij gaan even poppenbotsen. Net op de vliering komen, hè? Want dat is vast te gevaarlijk. Nee. Hé, zeg dat. Wat een apart boek. Ja. Het wondere Pistenboek. Wat zou erin staan? Sjen? Ja. Hidde! Lieke? Waar bist dan? Jirre. Wat is het je tjuster? Ja, ik liek je wel blien. Waar ben wij? Hidde? Lieke? Ik zocht die ek net. Maar ik jij die wel. Wat eng! Hidde? Hidde? Auw! Ah, mijn holle. Erin samen Mion. Nee, Dorist. Tjimaion. Zocht dan ik uit. Maar ik zocht niet. Ik toch ook net. Maar hoe komen we hier bij wij? Wacht je. Kom eens hier. Oké. Maar voorzichtig, Jer. Ja. Ja. Nou zocht ik daar, denk ik. Wij binnen mollen. Oh, vandaar dat wij samen joggen. Binnen wij dan ek onder de groen? Ik denk het. Nou, kom. Ik wil je wij. Ik wil wel naar Beppeta. Ik vind het je helemaal niet. Oké. Kom, deze kant uit. Wist het zeker? Nee. Maar we moeten wel beziekje. Je, Hinne? Lieke? Wat kreeg je voort? Dat best. Je. Is de andere kant op? De andere kant op? Oeps. Ik kom er gewoon. Nee, ik kom die kant uit. Auw! Alweer? Wat een ellende. Wacht je. Waar moeten we hierheen? Allemachtig. Wat is het hier krap? Ik word je heel gauw, Fjord Hidde. Ik kijk. Kom. Houd ons mijn stuk maar vast. Draait je me gewoon niet meer kwijt. Waar is nou die uitgang? Ik zocht geen sek. Het liep het wel een doolhof. Binnen we er? Binnen we er? Pas op, Van Beken! De mollenhoen! Oeh, krijgt op het tijd. Hallo? Waar bist je? Ik ben Maggie. Ik ben echt een mol. Ik jelde over 4 woorden dat je hem in de problemen ziet. En ik dacht, die gaat help nodig. Wat leer van jou? Ja, want wat er wie verdwaald. En we zochten geen halve regen. Ja, dat weet ik. Mijn mol zoeken dit zo goed. Maar wist, wij kunnen wel heel goed jaren. Jere? Oh, echt? Ja, hartjes. Wij mollen kennen de bladjes en de bjemmen rouge jaren. Wij jaren de drippen als het rijdt. Wij jaren de meesken rennen. Juist,
Wij mollen kunnen wiermen groepen jaren. Goh, vet. Dat is wel heel knap. Maggie, Kirsto u Sven naar Beppe brengen? Ja, ja. Kom maar bij. Huh? Gaan we binnen toch? Ken het ek? Ja, wist. Het is deze kant uit. Wat jerk daar? Het lijkt wel muziek. Een concert. Nou, ik denk dat is toch een kast. Zullen we even zien? Oké, maar Je bent me dan? hier leven dan. Oké. Wow, mooi. Cool. Vet. Wauw. Geweldig. Kinky, ik sjoeg geen reet. Maar het klinkt wel goed. Woehoe, headbanger. Wel fijn dat wij ze goed jaren kennen. Of net dan? Wat zeist? Wat zeist? Oh? Hidde, ik viel wat. Net als mij gaan wij Beppe om naar Beppe? Nee, nog net. Dit is Keks en Mol. Ja! Wat een avontuur. Wow, is dat wel? Jongens, dat is het weer. Probeer het eten. Kom, ga je mooi. Ja. Maar dit blijft dus geheim, ja? Als Beppe hierachter komt? Ja.